Welkom in Plantentuin Meissen. Ik ben Steven de Seyn, administrateur-generaal van de plantentuin. En we zijn hier in de rozentuin om vandaag een speciale boom te planten. En dat voor eigenlijk een heel speciaal persoon, namelijk Christophe Penderecki. Ik ben heel vereerd dat we hier in België en op een boogscheut van Brussel kunnen meewerken aan wat we de grootste compositie ooit zouden kunnen noemen van Christophe Penderecki. Want hij bouwde zelf in Polen een heel groot arboretum en hij benoemde het zelf als zijn grootste compositie. En nu zijn we wereldwijd bezig met overal bomen te planten om dat arboretum dat aanwezig is in Polen wereldwijd te laten uitbouwen. We hebben hier in de rozentuin gekozen voor een heel merkwaardige boom, namelijk een prunus. Meer bepaald de Prunus subhirtella autumnalis. Het is een boom die eigenlijk heel mooie herfstverkleuring heeft en onmiddellijk na het vallen blad ook begint te bloeien en dat tot in april. Ik ben ervan overtuigd dat we hier in de rozentuin cultuur, muziek en planten nog vaker gaan kunnen samenbrengen en dat ter ere van de componist Christophe Penderecki, een persoon, een componist die dat meer dan waard is.